Ja, een heel goede middag, dames en heren. Vandaag zijn we in Sittard bij SABIC en spreken met Tom Hausmans voor de Limburg Innovation Challenge en de Maastricht University Challenge. SABIC, wat doen jullie precies? Nou ja, SABIC is een van de grootste petrochemische bedrijven op aarde. We hebben natuurlijk onze hoofdzetel in Saoedi-Arabië. En dit wereldwijde bedrijf heeft op dit moment bijna 33.000 man in dienst. We hebben onze productiesite in Geleen. Hier is het hoofdkantoor. En natuurlijk zullen jullie in Geleen ook een grote research and development afdeling vinden, waar ik momenteel werkzaam ben. SABIC produceert basischemicaliën en we produceren kunststoffen. En die kunststoffen die zijn eigenlijk voor ons gevoel al intrinsiek sustainable. Hè? Dus denk bijvoorbeeld aan een kunststoffen van een auto. Bespaart een behoorlijke hoeveelheid CO2 ten opzichte van een metalen bumper. We zijn altijd bezig met het innoveren op het gebied van de kunststoffen die we al kennen. Dus we proberen de next best thing in kunststof grades te produceren. Op dit moment hebben we een behoorlijke focus op het verhogen van de circulariteit van onze producten. En we hebben een behoorlijke focus op het proberen te produceren met zo min mogelijk CO2-uitstoot. Ik zie innovatie, eigenlijk, mensen denken dan vaak aan nieuwe equipment zoals een smartphone of een nieuwe gadget of iets dergelijks. Maar innovatie is voor mij een veel breder begrip. Het is eigenlijk een oplossing voor een probleem waar mensen last van hebben. Neem bijvoorbeeld de telefoon toen die als gsm is uitgebracht. Mensen wouden graag bereikbaar zijn. Ja. En een handheld telefoon hielp bij dat oplossen van dat probleem. Dat er later een smartphone uitgekomen is, ja, dat is alleen maar verder bouwen op een heel erg goed concept. Waarom doen jullie als SABIC zijnde mee aan deze challenge? Allereerst, we weten dat de Maastricht University is samen met Brightlands Gemmelot Campus, SciTech, TNO, zelfs de provincie Limburg, die zijn bezig met het opzetten van een circular hub op de Geleen site. En omdat wij bij SABIC een warm hart dragen voor circulariteit, dat zien wij als de toekomst, daar willen we graag aan deelnemen. Maar we willen natuurlijk ook graag wat wij noemen maatschappelijk verantwoord ondernemen. Dus we willen niet alleen maar producten in de maatschappij zetten en daar rijker van worden. We willen ook samen met de maatschappij kijken naar hoe kunnen we problemen in de maatschappij oplossen. We willen graag zoveel mogelijk connectie hebben met brainpower, met hersencapaciteit. En op een universiteit vind je die hopelijk in bootladingen. En samen kunnen we dan iets innovatiefs, iets moois, iets nieuws ontwikkelen. En dat is de reden waarom de Maastricht University Challenge voor ons interessant is.